Nog een klein werk en dan mogen we weg. Op naar het Nageland, ad naar Argonian. En aan de bemanning van de Blauw Schuut de taak om een klein werk voor dit fantastische volksfeest, de Vastelovend in de Euregio, aan te kondigen. En de vuurbereidingen daarvoor zijn natuurlijk al in volle gang. Afgelopen weken hebben we vertegenwoordigers van alle aanlegplaatsen met hun hooglustigheden ontvangen tijdens de draaiboekbesprekingen. Daar wordt in het diepste geheim besproken wat er allemaal speelt in de aanlegplaatsje van onze komende tocht. Maar het is ook immer een stuntje gezellig in onze Schelmentoeren. Sinds 1975 is deze statige toeren het prinselijk paleis van de stadsprins van Heerlen. Van de 11e van de 11e bis Esje Goonsdig regeert hij vanuit hier over ons leefstad Heerlen. Maar gedurende het jaar vingen hier ook activiteiten plaats van commissies als bijvoorbeeld Zingrood van Elf of ons gilde Blauw Schuut. De Schelmentoeren is een middeleeuwse toeren die dienstig als stadskasteel, verdedigingstoeren en gevangenistoeren. Aan die laatste functie dankt hij zijn naam, de Schelmentoeren. Een plaats waar deugnieten worden opgesloten, gemarteld en berecht. Wie Otertoeren precies is, weet niemand zeker meer. Maar bekend is dat hij in de 12e eeuw al dienstig als verdedigbare woontoeren. De laatste richtige gevangenen worden waarschijnlijk van vandaag bokkeries te zien geweest en wachten in deze cachotten boven in de toeren hun lot af. En dat lot, der gallig op de Mulenberg, koeten ze vanuit hun cachot al zien. Huidsdag sleten we hier immers niet echt meer in op, maar vertellen we waalgeer aan ons gasten over dit stukje historisch Heerlen. Met een vies schuut gaan we natuurlijk niet op weg. Daarom wordt al het koper gepoetst, het kanon gesmeerd en het dek geschroept door de nieuwste gastmatrozen. Een traditionele taak die op jeker schip door de liegste in rang uitgevoerd werd. De kapitein controleert natuurlijk ook of dit allemaal goed gebeurt en we weten, misschien is hij dan bij hun duip een beetje voorzichtig vuurzen. Maar zoiets is het nog niet. Voordat ik u meeneem aan boord van onze 70e tocht door het Belsje, het Duitsje en het Limburgse Vastelovensland, kijk ik eerst nog heel even terug naar afgelopen jaar. Wat ik u toen niet heb kunnen laten zien, is het laatste stukje van onze tocht. Traditioneel bezoeken we daar ons buren van Bergdalen, Brunsum, Landgraaf en Kerkroo. En uiteraard trekken ons buren alles uit de kas om ons op een zo goed mogelijke manier te ontvangen. De bemanning van de Schuut fungeert als pilotproject. Maar al die schoen en welgemeende woord kennen niet op tegen de ontvangst die ons op de vrijdagavond op het Pancraatsplein van ons leefstad Heerlen te wachten staat. Ik mocht er ook even bij zijn, in Aken en in Vaals. Ik heb alleen maar complimenten over Heerlen gehoord. De rest stond ik hier. En het was geweldig. Ze zijn allemaal jaloers op Heerlen, ze zijn allemaal jaloers op de Blauwe Schuut. Dat is altijd mijn persoonlijke hoogtepunt van de tocht. Wilt u dat zelf een keer metmaken? Kom dan ook komende vrijdag om 9 uur op Pancraatsplein en vier samen met ons het begin van de Vastelovend en de intocht van de Blauw Schuut.